Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. If you go away on the summer day, if you go away, please don't go away. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Je hoort mij één gast weer rond de tafel uit het Omroep Friesland Café. En als hij cv zal lezen, dan is dat een heel epistel, kan ik je hem vertellen. Hij is acteur, poppenspeler, regisseur, theaterdocent, jonger, levensgenieter, muziekliefhebber en bed- and breakfast-houder. En zo kijk ik nog wel even terug in. Op dit stuit, Mike Bossisse is het een groot succes wat hij doet op de planken te met Joke Tjalsma. En dan hebben we het namelijk over de voorstelling Bijken, onder regie van Jos T. En de teksten van Bouke Oldenhof. Nou, hij heeft voort een paar fantastische naam op een rietje. Maar Teun Plantinga, hij doet bij mij hier mooi is de best. Wolf. Gezellig, leuk. Zin hoor. Hoe is het? Goed. Ja? Ja, nou ja, dus hij is al bijkers lekker op een paard. Thuis had het goed in de gong met de bed and breakfast. Nou, even rust. Dat was even fijn. Dus ik had het eigenlijk heel goed. En ik had het gevoel dat ik twee rijkdommen uitvieren mij. Bijken en mijn eigen herberg. En nou ja, wat wil je nog meer? Ja, en dat in de woorden. Dat in de woorden, ja. Ja, lekker mijn eigen omjouwing. Ja. Waarom naar de roots? Ik ben een Verwoordse van oorsprong natuurlijk. Maar goed, nog eens mijn eerste. Ja, dat is heerlijk. Dat is wel lekker. Dat je echt thuiskomen. Je mensen die met de ooi en ooi praten, dus achter de maar dit ben ik gewoon mijn eigen hissie, me wie en die. En dat is, ja. Als je over wen plakken, had je ook pro de plakken wennen? Nee, dat ding is, nee. Ben in Van Woorden. Ben ik opgegroeid. Toen was ik ongeveer 24, 26. Toen ben ik richting de Ronensteek gegaan naar Zandam. Ik ben best wel vesthonkerig, hè? Want Zandam, ik dacht, oh ja, het is net de meest briljante, mooie stad om te wijnen. Ik heb van Keuzens net, maar goed, dicht in Amsterdam. Nou, dan loop ik een skoftje. Dat ga ik goed. Nog haast zingen niet wennen, denk ik. En dan naar Amsterdam. Ongeveer 4 uur. Hoe belangrijk is dat van die uiteindelijke carrière best eigenlijk? Heel belangrijk. Heel belangrijk. Had dat je een beetje vormen? Zeker. Ja, zo, ik zie het hier toen ik nog in Friesland wennen en bij mijn ouders wennen. Werk ik bij theater. Ik een geweldig plakje. Toch ik, nou, je blauw, ik wist al dat er ooit bij Vers acteur zocht worden. Dan met ik daarbij, kleer, onderdeel van het ensemble. En toen kreeg ik de kans om het loon in te gaan, wat ik graag wilde. En toen werk ik voor het eerst bij Firmariek Zwarte. En er was een producent op kantoor en die zei, god Teun, hartstikke leuk, uit Friesland wij. Maar de volgende keer bellen we net weg, vanwege de reiskosten, dat soort dingen. En toen dacht ik, oké, dan denk ik dat ik richting het westen moet. En dan die staat meidje en dan daar zitten. En ja, ik kan heel veel dingen naar de mogen. Dat is geweldig. Met dingen al. Altijd fulltime werk. Ik zie het in het Amsterdam Kleinkunstfestival, bij Theater Terra, dat ik zwarte bostheaterproducties. Dat je denkt, oké, nou, en het verleg. Beetje met de noos in de boete dus. Zeker. Ja, en hoop me, hè? Ja. Hoe viel er dat om de decor letterlijk te gaan? Spannend, want je bent natuurlijk toch de jongen uit Van Woorden. En ik ben nooit echt ik ben wel echt een dwarfsjongen. Maar ik wil wel mijn vleugels altijd wat uitspreiden. Dus daar ben ik altijd wel mee bezig. Maar het is toch de American Dream. Dat je denkt, oké, ik ben natuurlijk een van de acteurs in Friesland. Ik wil nou naar Amsterdam om met dit meisje. Slag het dat überhaupt? Dus ja, die stap is wel lastig. En je bent natuurlijk, ik krijg in de 20. Ik kwam met mijn ouders bij thuis. Dus je moet je nog ontwikkelen. Je weet net hoe je zelf wijn, dat soort dingen. Dus ik ga in een razend tempo, terwijl je spelen en met mijn collega's leuk. Nou ja, ontwikkel je zelf weg. En dat vind ik wel leuk, dat ik mezelf als acteur dat ik echt ontwikkelen ga. Dat ik denk van, ik ben net, want ik op een gegeven moment een hekel aan dat je in Friesland een theateracteur, weet je wel? En het is een soort stempel en qua mogelijkheden kun je daar kijk eens minder dwan, omdat het aanbod natuurlijk minder is. En ik mocht daar gewoon, omdat ik een prototype ben kregen. Maar ik mocht mijn poppenwerkje, had ik daar leerd. Kleinkunstfestival. Ik werk ook met Nienke Laverman, die ziet in de kleinkunst. Dacht ik, wat leuk, interessant hoekje, misschien kan ik dat ook wel eens aan. Nou, daar kreeg Rob van der Meeberg lucht van. En die had me weer geholpen om in een kleinkunstvaststelling te komen. Met mij Martin van Dijk achter de piano, Gruttenam, Johnny Jones. Dus nou ja, het aanbod is de Grutter, dus ik mocht ook meer dwan. En ik kon daar heerlijk als jonge hoen. Er was net zo volle, ik ben net zo volle verantwoordelijk, vat ik op de hoofdrol net, mooi de bierrol wat. En dan kon je hem op het pielen. Waar zit het dan van mij? Wat is het? Wat vind ik leuk? Wat is mooi? Nou, dat.
En met de goede mensen, daar werk je. Dat treft ik. Want het waren in dus hier, blijkbaar. Heel erg. Ja. Ja, dat is natuurlijk en deels gelok, zeg ik wel eens. En het deels is ook echt talent. Ik bedoel, als wil je net vregen op bepaalde plakken. Een soort enthousiasme en fanatisme misschien? Ja. En vanaf het moment hier al weten, en dat die bij theater ook al samen met de oude acteurs, ga maar zitten, zeg maar nijzen. Wat doen ze? Waarom ben je succesvol? Of waarom maakt ze die keuze in een scène? Wat maakt het dat zo'n scène goed wordt? Slurpen. Slurpen. Nou, heerlijk. En maar uitprobeer je. En met het muziekje, ja, dat. Och jongen, ja. Soms had van die snabbels als stinkst. Oh, ik wie op Radio 2, wie ooit kleinkunsttalent. Hartstikke leuk. Maar ik denk, ja, waarom ben je naar Teun Plantinga? Ik ken genoeg mensen die in de kleinkunsthoeken wollen. En dat ik fulltime iets mee dwan wollen. Die moeten ze ha. Want ik moest nummers coveren van een hoofdgast in de uitsturing. Moest ik met keuzemenu komen, dus moest ik nog voorbereiden. En een eigen nummer. En, nou goed, nog heel veel nummers. Mijn eigen nummers zie ik natuurlijk helemaal net. Dus ze bellen me van, en ook met eigen materiaal. Ik zei, tuurlijk. En ik werkte toen nog met Marten van Dijk en George Groot, goede tekstschrijver. Nou, niet de minsten. Maar goed, dat die van mij, ik die is bereikbaar. Dus jongens, met me bellen, want ik ga eigen materiaal om, weer elkaar niks. Nou, begin met te schreeuwen. Dus dat die is George Groot, die coacht me op tekst. Nou, Marten van Dijk gaat af en toe wat composities maken. Geweldig trouwens, ja. Maar ja, zo. En dan kom je bij radio, nou, ik het nog soms rond, jij er binnen, want Loemers stinkt. Dat ze net zijn van, oké, talent. Maar, nou ja, zo gaat dat. Prachtig. Ja. En gewoon, ja, huppakee, ervoor. Hoe zit er waarom? Want het klinkt heel chaotisch. Ja. Van het een in het andere. Nou, dat is het echt wel. En dat is natuurlijk heel lekker, want je mij van alles pruwen. En je kunt het oren echt wat tappen als je in wat oors wat je doet. Het is heel onrustig tegelijkertijd. Ja, zeker. Maar ja, ik ben natuurlijk de vrijgezelle jongen in Friesland. Ik ben in Zandam. Ik ging hoezen, voor de rest ik niks. Ja. Dus ik het zat. Dus ik hoorde nergens wel wat klussen en toeren en... Dus dat, ja, nee. Sociaal leven niet direct, dus dat zie ik al eerder. Dat wie het. Dus ik kreeg geen les nergens van. Nee. Dus werk je. Huppakee, ompakken. Alles doen. Ja. Mist dat wel eens? Want ze is nog wel in het relatieve rustige... Ja. Verhaal, Ja, weet ik net. Dus ik ga natuurlijk... ik heb voor in een burn-out gewoon. Daar kom ik nou goed uit wijf, neem ik wel. En nog af en toe een moment dat ik denk, oh, even rustig. Dat jonge honderige, dat zit nog wel in de kop. Dat ik denk, oh ja, alles... Maar ik vind het echt lekker dat ik het nog dien ga. En nu ben ik waarom in Friesland, in Sint-Mageers. Klinkt zo wat wie, ik ben lang het oud. Dat ik denk, als ik nou waarom zit, denk ik, oh ja, wat fijn dat ik het dien ga, maar ik zou het net wel willen. No, op dit moment niet. Ik weet nog genoeg. Ik wil absoluut nog plukken van oren dingen en dingen mijn meisje. Maar de drang om dan echt, jongen, ik ging maar wel een stiek in de kleuterverstelling voor theater en Jonas in de Bellevue in Amsterdam. En daarnaast ik nou ja, dat soort dingen. Nou, dat is clear. Ja, dat ken je echt niet meer. Wat blieft als het meemaken haast? Zeker. Dat is het uitleeft haast bij wijze van spreken. Dat er haast 24 uur per dag wat wie. Heel erg. Ja, en ik denk dat je dat wel maar te jong binnen. Huppakee, gaan. Ja. We zo bloon net hingen en als ergens denkt, daar is te fien, heen en pro, maar is er net, dan gooi je waarom. Dat is heerlijk. Ja. Heerlijk. Maar krijgt iets te lang trok in dus vanwege die burn-out of niet? Ja. Ja, je meent heel lang dat je nog die jonge hond binnen. Dat is het. En je merkt onder rollen op een gegeven moment al, we kregen ook vaderrollen en opa-rollen. Dus denk ik, oké. Ja, de jongen van het gezin. Nou ja, dat weet wel, ja. Safie best net, maar op een gegeven moment te paken, hè? Dat is het, ja, precies. Ja. Nou ja, en ik merk op toneel natuurlijk wel dat de rollen die ik begon te spelen, die werden heel iets zwidder. We zijn normaal met de bierrollen en oh leuk, komt Teun met een petje en een hoedje uit de coulissen wij. Heel belangrijk. Maar ik zit nou heel tijd, nou ja, de laatste keer gewoon echt in die hoofdrollen. Ja, dan is wel een orenverandering. Dat is wel, dan ken ik net meer maar in de kleuterverstelling van theater en Jonas. Nee, dan word ik echt al in die vaststelling. Maar toch een hele boog spelen, maar het hing het echt om mijn kapstokje dan. We spelen met z'n allen, maar ja, dat is wel een oording. Nou ja. Bij teksten trouwens. Wel dat een beetje. Dat gaat knap, gelukkig. Ja, en ik ben er na corona heel bang voor mijn bijken, want bijken, we kregen het script. Nou echt, de eerste 20 pagina's, denk ik, monoloog, Bouke monoloog. Ja. Nou ja, het bestaat uit monologen. En ze betochten heel leuk het kneppelvreed nog een keer waarom komen moest. Wat ik alleen maar monologen win. Dus we gingen op een gegeven moment 1 week. Joke en ik echt zei, oké, waar zien we? Waardoor, nou ja, dat tekst. Maar het gaat gelukkig vrij rap. Ik ken vrij fotografisch, ken ik op een vlier stingen. Ja, ben daar trucjes voor of zo? Dat weet ik niet, maar ik vind om mezelf, ik thuis leren vind ik verschrikkelijk. Oké, thuis en ik ben van het werk, dan doe ik niks. Dat vind ik echt afschuwelijk. Dan leer ik het net, ik had decor net. Dus ik moet in het decor stingen en ik onthoor een plak waar ik stond. Dus ik het gedeelte in het script waar ik ben. En zo weet je dan ongeveer wat is dit. Maar in het begin is dat heel les. Die jongen die Gutter Bult een tekst. Ik vat ik ze te hollen ha. En Joke en ik we hadden beide vervlokt. We staan in werk en ik krijg van het oud. Ik nou Jank en Jan. Het is zoveel. Dat. En die weet ik. Scout de klok, het komt wel goed. Nou, een week later zeg ik Joke, maak me zo druk om. Want dan zit het. Dan maak je nog mijn werkje. Maar
Ja, nee. Ik had er zo respect voor. Ik had ooit een heel iets rood, maar in je zin. En in je zinkoekel, dat is normaal uitspreken. Dus Nou, weet je, als bang bent, dat is wel een ding, als bang bent voor die bult tekst. Van, want dan ga ik natuurlijk, de eerste auto kunnen altijd, er zit altijd wat mis. Omdat het nou het begin van mijn monoloog, dit een hele lange monoloog, dit weet ik, maar dit klinkt helemaal. Nou, dan gebeurt er van alles, dan gaat het mis. Maar ja, het is, ja. Als het zit, ja, dat is gewoon... Sinds was er die ochtend op in bed s'nachts. Nee, maar ik ga wel dat... Help. Nee, dat net. Maar nee, ik ga wel dat Mike dan zit te roken, moet nemen, of we zetten maar koffie of binnen bij mij. En dan ga ik niet in een soort... Nee, dat stukje met monoloog. Wat zeg je? Ik zeg, nee, dit is een bijken. Nou, die weet soms net. Werden dan... Nou ja. En ja. Nee, was begin steeds meer in jezelf te praten. Hè? Maar, dat ook al. Maar soms ik in de supermarkt, dan ga ik een ding en denk ik, dan moet ik toch even alles zitten. En dan zie je van de chips en dan denk je, nou, tuin zie je net. En dan ga je meestal niet denken, apart. Ja. Maar het scheelt wel dat ze dan weten dat de tuinplanting is. Oh, die zal vast met een rol bezig. Dat hoop ik dan. En dat is maar netje. Ja, dan ben ik maar gek. Prima. Ja. Mooi is het best. Wat een verhaal. We gaan een beetje weer omblikken. We gaan natuurlijk uitgebreid over bijken praten. De vaststelling best op dit stuit. Heel druk maar best. Maar een bed and breakfast, herberg, neemt het zelf. Dus grappig wordt in de geest, om het zo maar zo te drukken. Maar ik even naar de muziek. We hiepen hem met Dusty Springfield. Nummer Kitapa. Ja. Op zijn Engels dan. Ja, ik denk dat Dusty Springfield, deze versie, dat ik die misschien bedouwen je het op snijn. Dan maak ik altijd graag naar luisteren. Die man is met hier leuk. En die had soms van die verrassende off-covers of eigenzinnige leuke dingen. Ja, en nummer Kitapa ook natuurlijk wel. Ik bedoel, Jacques Brel, nou, dat is 100 keer toe. Dus ik cover dat voor de meest geweldige artiesten. En dit had krijg wat meer dat Americana-hoekje gevoel. Prachtig. Zit daar die smaak een beetje als toen muziek hast? Nee, niet eens per se. Ik ben wel een ontzettende luisterliedliefhebber. Ik maak graag voor het zwijmelen in de muziek. En al jammer met piano's in een mooi stemke. En je lekker janken, dat vind ik het heerlijkst. Daarom vind ik de kleintjes zoek ik mooi. Met wel wat verhaal in zitten. Je moet het feel, je moet het... En deze in de auto denk ik dat ik zie het. En als je samen, ik denk bliksem, dit is mooi. En als je samen... Dus die had een hele lijst van welke nummers ik mooi vind. Nou, heerlijk. Ja. Nou ja, zo komen we goed bij de volgende plaat. Die is van ene meneer Zonneveld. Ons niet onbekend. Ja, och, dit versje, ja. Het hondje van Dirkie. Wim Zonneveld. Goed, had ik net uitgelezen. De beste zangers, denk ik, ooit die we horen in dit land. Nou ja, kleinkunstenaar, cabaretier, verhalen vertellen, puur zang. Ik ben Maxis net eens een fan. Ik stuur net eens naar zijn werk of zo. Dat ik het weer muziekje of van God het goed. Maar die kleinkunsthoeken, er zit zoveel mooi materiaal. Zoveel prachtig. Ik vind het soms wel een schande dat we natuurlijk al die grote hits op radio jaren. Maar jongens, look dat theaterarchief hier. Dat lijkt mooi spul, jongen. Dat is echt verhaal. En Jenny Arian, wat heel die in had. En het meeste weet ik in hits. Dus Jerry dan nooit. Als je net naar het theater ging. En dit is dan het hondje van Dirkie. Toen wie ik volgens mij op Radio 2 wie kleinkunsttalent. En ik speelde met Marten van Dijk. Nou, een geweldig pianist. Helaas hier niet meer. Ian van de Grutteren, ik bedoel, die vroeger, de Adele Bloemendaals, die toerde ermee. Dus ik zie het een beetje lekker, daar zit hij in een hoek en ik zie helemaal even lekker omwenteling in zo'n hele kleinkunsthoek. En deze kwam mijn paard, had iemand dat nou Jerry, dat weet ik net. Die zei, nou, als je een verhaal hast en een mooi noemer, Louis Davids, uitvoering Wim Zonneveld, hondje van Dirkie. Nou, ja, wist net wat er gebeurt als het voor het eerst jest. Want toen mag wel luisteren, want het is een heel soort tekst, het is echt een verhaaltje. Ja, het is een verhaaltje, hè? En dan is een heerlijk onverwacht einde, ja. Ja, ik verklap niks. Meest moeten we jaren. Kleine Dirkie had een hondje, door een auto overreden, met gebroken poot in het straatgewoel gevonden. Met 2 houtjes en een stukje van een oude gonjezak. Prachtig, het verhaal, het hondje van Dirkie. Maar wat een stem, wat een intonatie, alles bij elkaar. Wim Zonneveld natuurlijk. Dat zie je op het muzieklistje van mijn gast van Joert. Teun Plantinga, nogmaals leuk dus de best. Enthousiast als altijd. En intussen net al behoorlijke veteraan ontworpen. Want ik had die in de cv gelezen. Ja. Mijn hemel, wat hast u een protodien? Ik word hier niks om praten, hè? Maar... Nee, maar... nee, ja. Ongelooflijk. Ja. Nou, ik zei het rost houden, huppakee. Nee, maar ja. Nou, het is denk ik... verhaal op legere squalen al tussen de Skoda waren? Totaal, ja. Ja, dat. We zullen weer op kamp, weet ik nog wel. En dan moesten de steltjes, we hadden natuurlijk steltjes. Nou, dan moest niet trouwd worden. En dan wie ik in ieder geval gekke trouwambtenaar. En dan trouwde ik die steltjes. En dan, dat in mijn leven, dat gewoon iets west, iets momentje. Maar als nou nog ouders jest die mij west binnen op de kamp, die zei, nou, die jongen, wat er toen gebeurde. En dan zie je, iedereen kreeg een verhaal, zuid de Hollewij. En dat moest dan magnifiek west gaan. Nou goed, hoe ben je dan kennen? Maar dat wel. Ja, gekke dingen. We hadden ooit een circus buurt op Squallen. Circus Vitova, weet ik nog. Die kwam hier boven eigenlijk die dokken bij. Maar goed, het ging er het circus.
En alle klassen moesten dan een act voorbereiden. Hier is het 8 groepen, hier is het 8 acts. Nou, dat wie dan de circusvoorstelling voor de heidnemmen die dan kwam te zien. En toen mijn onderwijzer, wie Douwe Koortstra, verhalenverteller. En dus hier zo volgens mij zo hij spreekstalmeester worden, om het spul om kort te praten. Dus zei hij, ho even. Hij zei, wat dingen man? Hij zei, Teun doet die acts bij, Teun spreekstalmeester. Ja, dat klopt. Nee, ja, dus dat, ja. Ja. Maar du bist nou echt trouwambtenaar. Ik ben echt trouwambtenaar, ja. Hoe wonderlijk in het rennen? Ja. Wat wie daar de aanleiding voor? Nou, dat was een heel bewuste keus. Want ik hield wel eens, nee, jongen, van, wat is dat mooi. Of, wat ik miste in mijn werk, ik mis niks in mijn werk. Ja, maar ik wil altijd wat meer. Ik wil dat de cv, al die periode. En ik dacht, wat is nou weer op toneel altijd de werkelijkheid op. Dus dat is wat we opraken met het publiek. Je komen in die zwarte doos, meid wie een wereld. En dat is die jongen, de wereld, zeg maar. Die afspraakmakers. En als acteur, maar je bent altijd faken. Je moet altijd iets reëel spelen, het moet geloofwaardig wezen. En ik dacht, wat zou het nou mooi wezen als dat gevoel er al is? Dat er een soort puur gevoel is en dat de basis is van... Nou ja, wat je in trouwerij had, de liefde is er al. Ik hoef die hele wereld net te creëren. Maar dat je daar bij jongens sluiten mij en dan mij een mooie tekst komen... of die mensen mooi trouwen, zodat we het wezen, geen idee. Ja. En ik werk met Mariska van Kolk in Tina de Musical van Meijdenblad Tina. En die weer trouwambtenaar, die is een cursus die in Utrecht ergens. Oh, ik zit wel gek. Nou, die had voor die man bellen, dus dan komt hij aan hoorn. Nou, dat ga ik best. Fantastisch. Ja. En ik doe het helemaal net een soort, want ik wilde net alle weekend 6 keer doen. Maar gewoon stellen die ik leuk vind, die er een vraag naar haar. Nou, dan kom ik er lekker thuis, praten we. En doen we het helemaal leuk op maat. En helemaal een grote ceremonie, of niet, of heerlijk. Ben je zelf trouwd? Nee. Was trouwen? Mike, als het jij? Nee, ja. Ja, maar... Ja, ik heb mij niks jongen, maar nee. Maar als er het open is... Nou, ik vind, kijk, nog van oren vind ik het een heel mooi feest van... Nou ja, omdat je zelf ambtenaar bent. Ja. Maar dat hele aspect van, die hele acte die dan ergens in een kluis verdwijnt, dat hoort hem alleen net. Dat jij er dan bij. Maar het gaat om dat moment met die ringen, dat feest, dat vind ik mooi. Ja. Grappig. Oh, nou, Teun. Ja. Hij verslikt zich gewoon door het met wetter. Dus die druppen, ik zie je. Dat moment van dat echt die liefde, dat naar elkaar uitspreken, dat vind ik mooi. Dus het jas is en dus ik heb wel eens in Mike zijn, ja, we hoeven net te trouwen, maar ja, wordt een feest van de liefde. Maar ja, we hebben het helemaal optuigen om in zijn, omdat we, ja, dat doen we nou ook. Maar het moment is mooi, dat is, ja. Ja, het feestje is te gek, toch? Ja. Ja. Maar god, ja. Je mag met je bij in de herberg? Ja. Maak ik het zo neer of net? Ja, zeker. Ja, we zitten ook in de herberg. Ja, dat is een verzamelaar. We nemen de ouderwetse herberg. Ja. Is dat ook een soort van trouw dat je samen een avontuur met je bij doet? Nou, dat is het zeker. Ja. Want ik weet nog wel, toen we dit begon, het idee... Ik mijn Maas nooit zijn mij praten, die is altijd chagrijnig. Ik ben altijd meteen, ik steen altijd on. Dus rustig. En we zitten in Amsterdam en ik zit heel rustig op de bank. Ik denk, nou, met rust van Mike werden. En Mike draait hem om en die zei, wat zullen we samen in het leven creëren? En toen dacht ik, Mike praten? Mike zitten, ging je nou in? Ik zei, wat bedoel je? Nou, toen is een heel mooi betoogoer van we krijgen een band. En we hadden fantastische nichtjes. En wij in Amsterdam, een hele vlugge wereld... En we komen kort in het huis, maar de jongen had ook zijn eigen baan. Dus we zulke jontieden wat. Was leuk, ja, prima. Maar willen we ook nog iets? Oh, die band had delen iets, we zo. Nou, toen gaan we een soort plan maken. En hier ooit een idee om een bed and breakfast te beginnen in Frankrijk, van Chambre-Dood. Maar goed, Frankrijk, taal, best via voort. Haal je de binding überhaupt? Hoe doe je dat dan? En het leek een meeltje nog wel leuk om iets mee, of een campingje, of een leuk raar zeeltje. En toen ben we heel vrij, we hebben een tekening op papier. Van, nou, wat vonden we mooi vinden als droombeeld? En dan gaan we een soort room te tekenen met alles op wielen. En we zijn dat Beppe van 80 met een relator binnenkomt. Die wil je vieren. Dan kan alles aan de kant. Hoe wil je het ha? Nou, dat liep dus leuk. En dat veelt het zich op een gegeven moment dus helemaal uit. Want we zijn ooit begonnen, weet ik nog wel, in de ziektocht met mijn kerkje Jezus leeft in Drachten. Nou, en dat zou helemaal niet met een breakfast worden, maar dan meer een theaterke. Meer een seeltje voor eigenaardige leuke dingen. Maar goed, die vergunningswijs gaat het al in het tro. En toen zeggen we dit pand. Toen speel ik Titus in dit pand. Nou, hinnen. Ik mogelijk hier toch met theater dwan wel op een gegeven moment. Haseeltjes, de bekende dingen dwan. Ja, we gaan binnen, zijn we dit is verkocht. Maar hartje worden. Hartje worden. Vindt hij het ook leuk? Hij vindt het ook leuk, ja. Nou, en ik zit altijd, het is een idee. Dat is altijd, want op een gegeven moment zei hij, god, zullen we richting Friesland? En toen dacht ik, ja. Maar moest hem ook uitlezen worden worden weer? Ja. Maar dat is heel lastig om uit te lezen als je gewoon als Nederlander überhaupt in Friesland komt. Is dat één pot nat? Maar het is wel een aparte streek. We komen er beide bij, dus ja. wij weten waar we toe gaan. Ja, maar ik wist ook dat Mike met mij wijk in.
Dan kan ik met de woordpiepen nog bij. Van de woordpiep, Want dan hoeft er net ergens oors te zitten. Dus dan weet er al hoe de mentaliteit is. Hoe mensen binnen, hoe direct dat ze binnen dat. We stoten ervoor in. Ja. Nou, dus dat vond ik leuk om mee. Dus ik denk, nou, dan kan er op je toer omheen dus van dezelfde. Dat kan ik heel benauwend zijn. Ja, je vindt, nee. Je vindt het heerlijk. En het is natuurlijk ook, wat ik heel veel miste in Amsterdam op een gegeven moment. En dat vond ik in verwarring vroeger wie dat er wel. Die saamhorigheid. Dingen met z'n allen together organiseren. Dat kan ik benauwen, hè? Ja, maar nee, dat vind ik dus heerlijk. Ja, het is wel op een gegeven moment dat ik nou inderdaad denk van, oh ja, dan doen we dat in Rinsburg eerst. Maar nee, benauwd dat, nee, ik vind het dus heel lekker. Ik vond het heel benauwend dat ik op een fiets naar Amsterdam zie en een vleer me voorbij, die vleer me voorbij, al je op de telefoon. Vluchtig iets. Geen hooi, geen ding, zie bij de bakker. Nou, had ik iets van een vregebied al, een scroks al. Want er is een gesprek. Dus ik denk, ja, nou, toe even. Wat is zien achtergrond qua opgroeien, zeg maar? Den Haag, opgroeid. De Grote Stad. Grote Stad, ja, het is een absoluut stadsmansje. Ja, van de woorden is een kak in neus type. Nou. Ja, kom je staan, joh. Ja. En Mike zei ik wel, we zitten nou, gasterij hier. Ik zei, ik zal nooit een dwarfmens worden. Die mentaliteit, dat snap ik net. Ik ren dan simmer, de tent of het tentfeest. Nou, die blauw-witte van Kamertentel zit naar Heikel Piekenveld. Dat vind ik machtig. En dan zei hij, maar vorige week zat er ook zo'n tent. Ergens anders. Ik zei, ja, maar dat, ja. Nou, nou, prachtig. Matinee, ja, noem het allemaal maar op. Ja. Wat een leuk verhaal, zo. Ja. En je mag ook, we gaan bedrijven, dus je mag wennen. Ja. We kunnen het gauw weer voort. Dus, nee, maar hier wordt opname, je vindt het zelf heel leuk. Dus, ja. Wat te plak in de woon. Dat denk ik, ja. Dus, want hier sluiten we hoor, tussen de scodewaarden. Ja, Had hij nou altijd die bot stimuleerd om Ja. dit werk waar te gaan? heel bot. Heel bot. Nou ja, dat zijn echt de clichéfoto's. Indraait in de koptelefoon van de radio. Hele dagen daar steenkennen, typjes dwan. Ik vind het nooit, hij jongen, nou, gast alle dagen een paar keer achter de krant waar met zijn eigen. Hoor even op met dat korte jank. En dan moesten we stemkes oefenen worden. Op het vestjes heeg. Koek ik goed jongen, dan moet je al heeg. Wat als het naar die ouders weghoudend zei van qua muziek en cabaret of theater? Nou, dat is wel. Wat is de soundtrack? Dit vind ik een hele mooie vraag, want heel vaak is het zo van God, hoe is je familie? Nee, we zijn opgegroeid met Elvis Presley. Nou, dat zien we helemaal net. Niks. Dat is het idee. Als ik nou waarom denk, wat had er dan draaien? Niks. We zien niks onderstingen. Wie rustig dus. Ja. Stil. Ja, stil, nee. Dus men hetzelfde mee. Dus nee. Maar het lijkt net iets artistieks. Ik denk, ja, maar zoals hij een beroepsmuzikant vroeger. Dat had hij net. Het is wel zo dat ik had ooit betocht dat misschien die kant voortkomen moet. En toen is met hem kant zitten 2 dominees. En nu spraken we een amateur-dominee. Nee, maar net alles. En dus Beppe, hij komt hier de kroeg. Dus ik Nee, net alles goed om die relatie te hebben. Maar ik ben wel altijd wel begrijp wat er in de huiskamer klonk. Nou, we waren wel, wat is onmeer waren wie een protten. Dus leuk, als van voetbal. Maar dat is ook tennis, dat is ook dit. Shin, Eegje, Prio, Vielen. Dus dat ben ik wel gebracht. En met de koeren moesten we bijwijzen. Maar zoals nou, als ik net in theater zie, gingen we in de theatervoorstellingen. Maar vroeger is bang, gingen we er wel net aan. Dan zie je in Dokkum, zie je daar is van mij begonnen. In de circus bij Bas en Adriaan. Nou, dat viel ik nooit bij. Daar kan Bassie op, zo'n liet brandweerauto, die piste bij iedereen leidt de echte. En toen dacht ik, dit is het. Nou, dat had elke acteur, elke artiest had al zo'n moment, dus denk ik, dit wil ik haar. Nou ja. Maar hoe bent u dan in Donsje te lonen komen? Ja. Er weer jazzballet in het dorp. Ik denk dat die genus artistieke wie we er überhaupt op bieden weer. Dus dan... Want daar heeft ik wel prijs mee won, toch? Ja, letter als stijldonsen nog. Ja. Ja, totaal onverwacht, hè? Wat weer de ballroom of zo? Ja, eerste Maletten, Europees kampioen Letten, trading ballroom. Ja, dus ergens in Europa stond in een boekje. Maar hoe komt het op dat? Dat is danslessen, dat weer traditie. Ja. Ik heb me de verdrukken kennen. Maar dat snap ik nog. Dus je begon bij jazzballet? Bist net de Europees kampioen Nederlands kampioen, zei iets? Ja, Europees Letten. Ja. Ja. Wist ik net, we hadden de prijzen het op, maar we gingen de naam helemaal niet uit. We gingen de total wat inpakt. Wist je net bij u Ah, nee. Maar goed, ik begon bij jazzballet. En dat ga ik heel lang dienen. Dat wie dienst wat in het waren wie. En dat vond ik enig. Dus daar ging ik dan niet terug. Maar Europees kampioen is van een ander. Nou ja, dat is begon toen ik ga neefje in de Streenwijnen. En daar, oma Smit, ik kreeg een dependance. En die zei, god, ja, Peter Martijn, mijn neefje, die dons op in. En die had een zus die wel ik wel, maar die zie ik het eigenlijk een partner. Toen zijn we naar Martijn wezen. Nou, ik zei, kom wel. Zullen we wel? Nou, en Henk van Althuis, prachtig leuk. Had ik de periode, hadden we de donsen. Maar we had ik van die, de brons, ster, dat soort dingen. Nou, alle brons, ster, zilver, hadden we Oeslijn. Daar vliegen we voorbij. En zo stien we in Duitsland in leer. En toen, ja. Maar let ook maar de jas in de hand. Oh, je bent kampioen. Nou ja, dat weer. Want we moesten al die donsjes van die Polen. Die hingen hier zwart verven en die hebben speciale kwallen ervoor. Daar koest nooit van winnen. Het is net de hoofdklasse, hè? Die een klasje eronder. Maar goed.
En we gingen dansen en we hadden nog leren. Net, broodje in de moel en we gaan weer. En toen weer Platinga. Zodat, nou, dat winnen we. Ja, dus... Wat een verhaal. Ja. Dons is dan was dat. Had je nog wat met die letter of niet? Nee. Nee, maar dit, Nee. maar dit is wel echt al behoorlijk lange lijn, hè? Ja, toen ben ik 14, 15, denk ik. Zij werk bij donsje altijd wel een hekel hier, want dat is echt nog iets hobbymatigs. En ik wist dat donsje, dat zoek ik nooit beroeps in willen willen. Zijn lief had ik net, dus ik wil ooit gewoon acteren, ik wil het toneel op, maar in dus een oordanigheid dan dons. En ik weet nog met het Europees kampioenschap, we waren Europees kampioen. En we gingen er heel wat ontwijden. Maar toen moesten we op een gegeven moment elke dag privéles. En jongen, ik zette de rug te voet voor het altijd die en nou weer niet in fout. Maar dan moesten we de correct zijn. Nou ja. En toen zijn we, nou, het is goed. Ja. Dan is het klaar. Klaar. Ja. Zijn dat dons? Ik ga letter nooit echt meer bewust donsen. Ja, ooit in een musical nog van Carrie Slee moest ik even breakdance natuurlijk. Misschien vallen, ging wel. Nou, ik had toch zeer schouders, gewoon verschrikkelijk. Maar goed, er zit altijd nog, en dat komt van het donsje, een soort van fysiek bewustzijn in je lief. Ik denk dat... het is timing, te bewegen. Ja. En dat komt toneel natuurlijk. En ik denk dus dat ik daar heel snel tekst onthoud in. Een tekst zit in een lief namelijk. Ik weet precies, ik ergens heen en dan komt eigenlijk de intonatie er al bij. Dus dat is al jaren, dat komt van die donsje vroeger. Dat ken ik het oors. Dat is het lijfelijke, dat is dat... Ja, er zit een heel groot in opslijn. We gaan Smijmelin met Linda Ronstadt. Ja. Featuring Aaron Neville. Ja. Jij dan officieel te zeggen. Ja, de grote hit, knijter van een hit. Ja. Don't know much. Dit jongens vaak wel in huizen. Helemaal niet. Nee, dit is dus een festival. Het Rechtshuis. Het Rechtshuis. Oh, het Rechtshuis. Dit is dus een nummer van vroeger. Toen ik indraaide in de koptelefoon bij de radio. En dan dit soort nummers. En dit nummer vond ik mooi. Want ik ben altijd begeisterd door de duetten. Ik dacht, oh, oké, dat dan jongen. Dat wil je zelf op een gegeven moment ook leren. Dat doe je dan als ik ben. Hoe werkt dat dan? En nou ja, hoe zong je koorkes. En mooi Jibby wie van natuurlijk die prachtige hege partij van hem. Ja, I don't know much. Ja, dat moest ik eigenlijk altijd nijden aan. Dus nou ja, vroeger vond ik het grappig. En het is gewoon een prachtig nummer. Prachtig. Ja, maar er was van verschillende meesten behoorlijk goede docenten als toen zangles gewoon. Ja. Wat draaien. Ja. Echt hele grote namen. Ja, en dat is dus heel grappig, want dat is echt deels gelok geweest. Dus ik werkte bij theater en toen was ik voor het loon in Holm, Trubbeduink uit. Dat is echt mijn godvader geweest qua toneel in het loon. Ja, die cruciale rol spelen in dat opzicht? Ja. Die had je wel nodig. Maar wel mensen wijzen op een gegeven moment op je paard die je talent zuggen. Ja. En die ik broeken kennen. Dat wie met Brunex zei, ik spelen daar. En die toevallig nog vast in Amsterdam, die hier een rol ergens hoor. Ik dacht, bliksem, dan had ik de perfecte. Dus die nam in mij. Nou ja, en vervolgens in Amsterdam is dan stond je in Stad Schouwburg Amsterdam in première. Oh ja, Theater Sterk komt ook weer kijken. Dan denk ik, ja, dan stond ik eigenlijk te auditeren met die. Nou, dan kreeg ik daar mijn volgende rol weer. Dus je maakt het wel. Maar mijn geluk weer dat ik in die productie stier, werd die meestal in werken. Dus ik ga nooit bij toneelclubje Aviva in permanent hoe het beginnen. Nee, ik stier voor het A-klasse en mijn Martin van Dijk. En dat weet ik al lang net zijn opwasken. Ik wil ook overom denk ik, oh ja. Dus ik ben heel blij dat ik toen werken gaan met die meesten. Maar dat wie mijn collega's, dus dat ik ook hulp nodig hier. Ja, dat noem ik. En net van een pianoleraar uit Vught. Nee, dus dat... Maar welke zangleraar heeft het meeste van geleerd? Ja, god, ik had de langste tijd bij Jimmy Hutchinson zitten in Amsterdam. En dat is net meer in die zin, maar dat wie toen de leraar, zangdocent van Simone Kleinsma, Pia Douwes, nou alles wat zang die daarheen en op niveau. En ik kwam bij Ellen Bakker uit de naad bij. En die kon hem ook. Ja. Dus die connecties ook. Want dan komt het samen binnen. Bij St. Jimmy. Daar mij wel van dit. En nou ja, Ellen Koem. Die zei, god, dan komt hij binnen. Die maakt het fucking op hetzelfde niveau. Je hem kennen helemaal net, maar er komt er. Ja. Daar had ik een heel soort van geleerd. Dat wel. Ja. Look at this face. I know the years are showing. Look at this life. Het eerste stukje. Ja, dat zei ik. zei net voor het gelegen, er komt nog iets. Ha! Ja, dat is het. Ja, dat zie je het bij. Dan komt er wat in. Dat laatste. Echt koptelefoon op. Ja, en dat doet er eigenlijk perfect. Ja, en dat jij ik vond het eigenlijk geen grappig stemke dat iets leuks doet, maar het is gewoon. Er gebeurt iets. Ja, machtig. Ja. Ik hield al aan het begin van het programma alleen nog in CV, maar daar staat van alles op. Er was lesjong, regie, producer, nou zelf spelen natuurlijk. Ja. Is dat nog steeds een beetje die idee van was toen dorst of best in Pittels won per stap verder stik ze nou ja, ik door de herberg en ik speel en dat is het wel of net? Nou, qua tijd en dat soort dingen en qua rust wel. Vind ik het heel fijn nou om te vernemen van, oh ja, ik ga de herberg, dat is gewoon een backup, dat is gewoon thuis, dat rentelt niet wel. En ik waard
van mijn burn-out vooral altijd heel nerveus van... oh god, ik weet hoe trein je net wat grog. Terwijl de meeste acteurs wisten toen hij al in is. Ja, maar goed, ik moest altijd... Ik altijd Perspectief af. Ja, en ik was ook een soort vrede, vind ik een fijn gevoel. Dus ik hier nooit die onzekerheid... tot je aan een burn-out erin krijgen en nou... Ja, ik weet net toch, met de verhuizing naar Rinsemegeest, Amsterdam... dat vluchtte hoe de verhuizing het meer... dan je nou vernemen van, wat is dit fijn. Ik doe nog bijken. En ik klus en jonker wat oren klussen. En ik ga de herberg. Wie doet me wat? Is dat een soort van zelfvertrouwen? Of gist gewoon oors om mij... Ik hoe ik net op zo'n volle plakken meer. Dat is misschien ik moest natuurlijk alles prio aan mij meid, hoe ik net meer. Ik ben absoluut niet klaar met het vak, want dat had ik in coronatijd. Ik wil toch, dus ik nou, we hangen het aan de wilgen, het zal klaar. Dan ben niks. Dan ik had die burn-out, dus ik veel meer vreselijk. Dan stomp ik het maar al, klaar. En ik word bij bellen, zwart. Maar ik merk nou gewoon, dan ben ik met Joke op een paard in die auto. Dan denk ik, ja, die toeren wel lekker. Het is met Friesland heen, maar wat toeren we wel lekker. Dat. En op de meest krappe podia, op grote podia, doen we dan dit. Ja, enig. En we zijn echt iets goeds aan het doen. Dat is wel echt heel fijn. We hebben een goede tekst, goede regie. We hebben echt wel een mooi ding in handen. Dus dat verneem je natuurlijk op een gegeven moment ook wel. Dus net samen dat die kaarten verkocht worden. We gaan gewoon een fijn ding. En het is gewoon ambachtelijk toneelspelen. Dat is gewoon lekker. En ik wil Joke is echt kanonjonker. Daar ben ik echt nog lang uit dat niveau. Dus dan maak ik heerlijk bij. Dat ik denk, god jongens, ja. Maar goed, die zei het ook weer. Ja, god, een scène, even komisch meid. Door een stapje hier, het lichaampje net even zo. Dat ken ik net. Nee, dat is ik wel weer. Dus we stonden heerlijk in de kraag beiden. En ja, ik hoef net te weten wat ik nog in maart alweer... Oh ja, beursvrouw doe ik dan. Maar geen tours, ja, dat komt wel weer. Ja. En dat hele landelijke ten opzichte van het provinciale... Hoe is dat begonnen? Dat vies dus wel prima eigenlijk. Ja. Geen grote landelijke producties meer, maar ik vind het wel lekker om naar het dorpshoes van... Nou ja, ik sluit natuurlijk dat het ooit weer gebeurt. Maar ik merkte wel op een gegeven moment dat ik dacht van... Oh ja, dan vreeg ik maar eens, waar Steven Joen eigenlijk? We zijn Steven in Buske, oh, Joen in Zwolle, oh, je Zwolle. Nou, die schil die koek dan al, want die ging 100 keer spelen. Dus dan denk ik, oh ja, dan maak ik de koor aan het in. Ik maak aan de omloop, hebben samen, ik ga geen omloop. En op een gegeven moment dacht ik, ja, nou is het werk. Alle producties zijn natuurlijk oors, maar... Wat ik fijn vind om het culturele gehalte in Friesland is dat jou uit maar een weiland of een kroeg of een square ergens bij het koud heeft de jas en dan gaan we zo zitten en dan gaat iets moois. En dat is daar gewoon net. Dat bestaat gewoon net. Nou, in het oosten beginnen ze dan bij die open lospullen wat. Maar net zoals hier. We zitten hier liefst in een square, in de rocht, in de wien. Mijn Rijn op hollen nog en vooral een poncho, geen paraplu. Ja, dat is machtig. En ik wie op een gegeven moment wel een beetje. Ik vind die Zeeland heel mooi. Absoluut prachtig. Die grote bakken en al die dingen. Maar ik denk, ja, dan kom ik weer in zo'n zwarte doos. En dan spelen daar minuut met de oren. Ik weet niet, ja, ik merkte dat ik de plakken miste, werd er gewoon iets van de modelloeken koer. Ik denk, maar dit maar we broeken. Dat vind ik het lekkerst. Een beetje back to basic. Dus. Ja, maar gewoon echt. Nou ja, ik ben nou met Ali Valkena, producent bij Pier, wil een stichting opzetten in Rinsemegeest. Dat is een boordvrouw nog van mij. En dan wilden we het Eeltje maar, een vaststelling meisje. Daar hadden we een geweldig leuk plan voor. Maar het begint met een echt bier maar zelf. Dus ik had Jack gekregen, Jack Botelnek, achterboordman. Ja, dat is die Borgman, hè? Ja, dat is de muzikant in het dorp. Dus dat ik vooral echt iets van het dorp worden. Ik zei, ik wilde zo erin mee, maar ik zei geen noemen. Geen vestjes, maar ik zei, ik wilde er heen gaan en dan uit het wetter. En ik zei, dan pakken we een dingetje, een takje en dan gaan we jaren wat er is. Wat komt er uit het wetter? Wat is zon? Dat je het vallen liet en dat je het versterken. Wat wil dat dan? En dat moet de muziek worden. Dus ja, uiteindelijk zo. Natuurlijk wel Jack Botelnek heel mooi bij de liedjes, mooi achterin. Maar zijn gitaarke was, dat was absoluut echt. Ja. Maar het begint bij de locatie. Ja, en dan kun je alleen bij het Eeltje maar. Dat kan je net niet zwollen. Nee, dat maakt niet. Dat maakt dan. Dat vind ik eigenlijk het leukst. Hoe bist je bij Bijken te Lonen kwam? Ja, bist je gewoon vregen? De luxe. Nee, maar Bijken is begonnen. Ik denk nog 4 wielien. Mijn Bouke. Die had me opgeleid echt nog op de opleiding. Bouke Oldenhof. Ja, fantastische schreeuwer. En ik ga heel veel stikken eigenlijk van hem spelen. En die Rob 4 wielien, hij zei, dat moet eigenlijk een stik met die en Joke. Oké, ja. Nou ja, goed, als schreeuwen dat hij nog Holla, ja, dan kun je wel vragen waarom dan, hoe dan. Nee, let maar mooi. Ja, dat komt, dan komt het. Geen idee. Ik weet ook geen, wist ik nog net. Maar dat had ze riepen. Dat had ik bij David Delijn, de producent, David Lelyveld. Oh, stik met Joke en Teun. Ja, wat is dan vader? Ja, maar wel een thema moet hingen. Ja, dat. Nou, op een gegeven moment komt er dus een artistiek teambielkoor. En die betekent dan eenzaamheid. Wat speelt er nou? Wat moet er ook gingen? Nou, en dan kan Bouke de jongens sluiten. Maar oh, wacht, dan ga ik weer een kapstok za. Nou, dan wordt het script nog 80 keer heen en weer. Maar hier waren gewoon 2 acteurs. Werd er 5 kilometer werkje. En werd er een bepaald iets in shirt. Dan denk ik, als dat er komt, dan kan dat iets worden.
ik weet eigenlijk net dat er dat nou ook vind van bij. Dat ik, Kom er wel waarom. Nee, ja. Nee. Hoe is dat met Joke Tjalsma te spelen? Want Nou, je weet, dat is waarom ik zeg, we zijn beide heel oors in het spelen. Ik kom uit die comedyhoeken bij. Het kan me net slapstick het lief met nog groter als ik ben heel slecht in dat hele lied toneelspel. Het is alleen je gebeurt. Maar King wel, het hoort was in vol, maar het denk ik, maar ik heb dit nog net. Maar ik heb nou dat. En Joke kan heerlijk op een bankje zitten, die kan lekker murmelen en dit. En ik weet dat als ik opkom, meestal verwacht je even een, nou dat. En dat is heel leuk om te gerren. ja, want hoe je dat bij elkaar kwam dan? Ja, letterlijk. Je begint te lezen en dan komen er oefeningen. Maar ik bedoel, wie het moeilijk om dat in elkaar te komen? Die beide verschillende stijl. Jawel, ja. God, ja. En Jos is natuurlijk ook wel even. Jos die Die muziek je dus. Ja, en Jos, die kom in natuurlijk als acteur net. We konden elkaar wel, maar net zou werk in de wijs net. Dus die had natuurlijk ook heel op ziek geweest. God, hoe volle kinderen die kant op en die kant op. Maar goed, wat ze wel wisten natuurlijk al, is dat het 12 personages weer moesten. Beide in een soort van eenzame wereld. Met hun vragen erbij. En dat is een stukje monoloog. Want dat je meestal op toneel de eenzaam hield voort. Dus dat maakt we eigen personages weer, mijn eigen karakter trekken dingen. Nou ja, en dat je dan heel mooi verschilt tussen Jook en Teun. Dan kun je daar met dat gegeven iets heel moois van. Ja. En als ik wat letterlijk in de recensie stond. Ja, Joke, dat is bijvoorbeeld en Teun komt op en hij is al die bombardie. Stuiter. Nou dat, maar uiteindelijk komt dat heel mooi. In een verstelling komt het bielkoor. En dan vinden we wel koor. Als jij dan gewoon niet speelt, sta ik wat meer in elkaar roer zelfs. Zit er ook heel veel drama achter. Ik bij mijn rol. Het is heel leuk en flamboyant. Maar eigenlijk de eenzaamste die er is. Weet je wel? Ja, een verhaal in hier zin. Ja. Het gaat door Agnes. Ja. Spelen dus terug Joke. Je mij in dezelfde buurt. Dan is er René. En op een gegeven moment komt Bijke de Hoen. En dat brengt hij mij eigenlijk bij elkaar. Hè? Ja, maar hij houdt net van honden, René. Hè? Dat is een ding. Dat zie je in de eerste scène ook nog. Er is op een gegeven moment de fietsscène, kom ik het zien. Want ik ben heel nieuwsgierig naar haar, want ik kon praten zo maar wat er nou echt van wie is. En dat is een hele onhandige scène. Daar praten ze eigenlijk net. Alleen maar wat stom. Ik ga koffie zetten van iemand. Ik wacht. Oh nee, dankjewel. Nee, net voor die. Beide in een Dus eigen bubbel. Totaal. En desjuist dat ik bang ben voor hoen. Die komt op me aan, want ik val met de fiets. Ja, die woont natuurlijk naar mij daar. Vies, vooral vies. Dat. Totdat Agnes op een gegeven moment de broer te krijgt. Ik ga Fien als enigste van de buurt. En de politie komen en zeggen, goh, kunt u op het hondje passen? Oh, ja. Nou ja, net het asiel, dat is schande. Dus dat begint het verhaal, zeg maar, van René en Bijke. Kist ik een beetje goed met Bijke opzitten? Och, jongen, het is een scot. Ja? Ja. Ik ben in het begin heel erg bang. Ik denk, dit wordt zo'n vaststelling. Maar toch zo'n hondje loeken van, nee, maar Nou ja, ik denk, hoe haast dat? Ja, want ik ga voor. Hij ben nog te redelijk te dresseren. Ja. Maar een hoen is een stuk. Nee, ja. En dat leek me zo schande. Want ik Bobby natuurlijk de hoen al, een orenvaststelling. En je moet volgens achter blijven zo in de band. Dat vond ik wel zielig. En toen dacht ik, ja, dan die kant op, maar gewoon, ja, dat is echt zielig. Dus, maar het wonder van een hoen, en vooral deze hoenek, omdat het een theaterhoen is, heeft het een heel groot gehoor. Als hij achter in de coulissen zit, maat, of ergens in de kleikamer, en de intercom zongen, weet er wanneer het pauze is. Dat kan er jaren. En dat is jet gewoon wanneer er muziek komt, of ik een bepaalde dialoog met Joke ha, dan zullen we in één groep goed er al stingen, zo, maar dan weg. Dan is gewoon. Hoe oefent dat? Ja. Nee, dat oefent ze net. Nee, maar dat is een soort van. En ik denk het verstramien. Dus je weet precies de route dat. Nou ja, het is. Ja. Ongelooflijk, hè? Ja, prachtig. Had als jij ermee een beest Jawel, maar net op deze manier. Ooit in een jubileumvoorstelling in Zandam wilden 12 bargjes horen. Die moesten in de scène opkomen. Ja, dat was mijn hoen en nou ja, en timing. Nee. Maar daarom zit ik echt bang voor. En ik ga in het begin ik wil zien, zijn ik schat als die hond niet werkt, joh. Ik ben ook poppen spelen. Maar zit er dan in zo'n vasthouding dan nog ruimte om te improviseren? Die hoen die de verkeerde kant op. Dacht ik, nou, daar kijk ik een beetje mee om. Boartje of net? Dat plan B eerder natuurlijk. Ja, dat bedoel ik. Want er zijn bepaalde risicovolle stikken dat er alleen nog achterbloot op het bankje. Om het begin voor de rekstal. En dan moet er gaan 12 minuten zitten. Op een mooi tuba-muziekje. Dat is voor het beeld heel mooi. De artistieke mensen vinden het mooi. Maar die hoen die denkt echt, jezus. Maar er is absoluut plan B. Ik ga hem er nooit uitvieren, maar gelukkig. Maar daar ben ik wel ooit nerveus. Dus ik denk van, dan ga ik aan het rijden verder zien. Horen, maar de hoen dan die kan opbrengen. Maar ik moet herwijzen. Maar achter. Nee, dat... Ja, ondertussen maar zien tekst. Ja, nee, maar daarom. Ja. En ik ben nog alle dingen. Ja. Dus ik ben blij dat de hoen het doet tot het doet. Ja, god. En het is hoe ontspannender die met de hoen binnen. Hoe ontspannender de hoenek is. Hoe meer het wil loeken. En hoe van, god. Dan wordt die hoenek stressig. Hij lijkt een mooi mansje. En af en toe maar er even een oer in. En dan gaat er een scène. Nou, dat. Is het een Fries verhaal of is het een universeel verhaal? Of is het beide? Het is een hartstikke universeel verhaal. Ja, net per se Fries. Ik denk wel dat Fries... Van meesken, eigen wereldje... Beelker op een stritten waar je elkaar net kennen.
Ik denk wel dat iets met Friesland wijzer zo dan bijvoorbeeld in Amsterdam. Want ik bedoel, daar is gewoon 3 ideeën hoesleden en die merkt wat. En wat Bouke heel leuk had met de tekst, is dat het net het ouderwetse verhevende Fries is. Ik bedoel, vroeger bij theater was ik tot het Tientje van de Zee nog coach. En dan moest ik wraad en is en tiet. Prachtig, dat maakt voor bepaalde stikken echt. Maar je had Bouke het echt los laten wonen. Dus op een gegeven moment was die, ik ben echt gelukkig. Ik zei, gelukkig? Bouke? Van schreeuwen, gelukkig? Ik zeg, gelukkig net? Nee, bewust. Dat soort spreekdingen erin. Eigenlijk. En we kregen bijna van iedereen waarom zo, wat is lekker uw taal. Ik denk, oh ja. Ik vind echt dat het Orenfries net verdwijnen maakt. Want dat is natuurlijk echt altijd wel een ding wat je gerne van nemen. Daarom hebben we dat wel broeken. Want dan, maar dit gaat over de stritten, dus we broeken die taal. Ja, is dat net een valkuil van een heel productioneel. Maar ik zat op televisie dat het met name Nederlands, keurig Nederlands Ja. vaak. Ja. Ik zeg maar wat 12 politiemensen die dan op hoog halen met Ja. Dijks een Ja. delict gaan. Ja, Ja. maar Ja. ze praten regisseurs net. Nee. Dat jerkt wel een beetje bij het wereldje. Te mooi, te keurig. Nou ja, en het had natuurlijk echt best wel lang. Ik wil in dit geval te Fries. misschien. Ja. Maar goed, dat je vroeger naar het theater ging, dan moest je dat Fries. Dat wist je, dat kwam dan. Maar dat is er wel wat ouder dus. Denk ik, ja. Nou ja, en het is meer onderdeel van wat de stijl van de vaststelling. Is het no, dan maar we no dan. Dan maar net rare verhevene oud-Frieske is leuk, we kennen die woorden nog wel. Maar laat ze dan maar even los. Zit er een groot verschil tussen een theater, hoe die met theater omgaat in die Friese taal en in dit geval Pier 21? Nee. Of, nee. Nee. Nou ja, en het is natuurlijk ook wel Friesland is lied. Dezelfde mensen werken bij de plakken. Ja. Dus we hoppen beide, al die hebben wel heen en weer van theater naar Pier. En de regisseur had daar natuurlijk een heel soort invloed op. Zeker, ja. Hoe ja. werk je met Jostie? Enig. Ja, dat is wel Ongelooflijke professie. ongelooflijk. Ja. Ja, nou dat zit ik, dat had ik nog maar bij. Ik natuurlijk wel, ik mij wel een jonge lamstingen. Wil jij daar zelf bij? Maar ja, dan denk ik, goh, ja. En met Jos, dat is heel grappig. Ik kon Jos al heel lang. En ik had zijn vrouw nog les van op de opleiding. En ik kon Jos van het theater vroeger allemaal. Die producties aan nooit bij elkaar kwamen. Dat in zijn productie spelen al was om. Dat ik gewoon zat. Soms rente die er en nou wie het zo vier. Dus die ik heel onhandig. Dat we een soort eerste ontmoeting die in de joker zei. Oh, jullie kennen elkaar helemaal niet. Ik zei, nee. Dus dan ik vreemd, wat voor regisseur ben jij? Wat verwacht je van mij? En ik zei, ik werk op die manier. Ik vind het ook spannend. Ja, dan is er een nieuwe regisseur. Want ik werk hier met vaak dezelfde pruttelregisseurs met welke jij te werken. Dat is heel fijn. Want dan kun je lekker stappen voortzetten. En nog ik viel me echt bij het jonkje. Ik zei, ik begin weer op nee, weet je wel? En dit is aan alles wat verkeerd is. Dat. En die wil alles wat ik net ken. Dat. Maar Jos is echt een kei. Echt fantastisch. Ja, maar ja, die man, die had mini-maxi dingen. Die doet eigenlijk van Buren in de arena. Dus het is... En zo heerlijk bescheiden liet man werken hier. Nou, prachtig. Nou ja, het zei ik nog dat hij, ik wil zeggen dat dit een liedje vaststelling is, maar Ja. dit wordt gewoon de provincie in. En onze, nou ja, natuurlijk wel de lawaai en de harmonie met Ja. de dwarpshoesten, denk Ja, ik. Dus, ja, dus, ja. hij doet het wel. Ja, maar ik denk dat, en dat is van Jos heel maar ik denk van Pruttelmeester ook. Het is, en dat is als acteur dat extra, het gaat er net om, stonden in de grote bakken of stonden in het liedje zeeltje. Het gaat om wat je meidje. En van waar je het meidje, hoe groot het die op dat moment makkelijk worden maakt. Ja, en dat is een heel leuk groot draaidecor. Ik had het al even gewoon en dat soort dingen. Maar ja, ik ben toch jammer niet in de stoel, maar. En dan vertel ik het puur verhaal in. Dat is volle mooier, al die opsmuk. Nou ja, ja. Maar ik denk dat Jos Liekerleef werkt het om dit liedse vaststellingje door een Armin van Buren in de arena. Met toers en een man die trommel in de mat met koptelefoons op. Ja. Mooi toch? Ja. Bijken. Zo zou een hong nemen ooit trouwens? Nee, want wie kwamen er in zijn begeerslag voedsel Mike zijn. We kregen geen huisdieren, want we hadden een bepaalde vrijheid. We kunnen oorlog in verlenen. En prompt, daar rent een kot. Nou is daar net in wist van wat er wie. Die komt door in. En nooit voor die in de pop. Prachtig, ik hou er wel van dieren. Ja? En we kregen een twee door in, dat ik nog. Hoe is het mogelijk? En iedereen zei, ja, dat kan. Dan zie je de baas niet. Hè? Dat gaat wie weg. Ze hebben moeilijke dieren. Zo, een honden was nog met de keur in. Dat hadden we net. Dit redden we wel. Maar ze had bedjes en kleedjes hadden. Ik voor Popkin helemaal natuurlijk. Prachtig verhaal. Je had er nog tot december, hè, denk ik, de vaststelling bij. Ja, tot heel december. En er komen nog een Toen had ze oorlog in het land, maar dan bedoel ik... Oorlog in het land, maar dan in Friesland. Ja, ik les je ook. Ik zei, nou in Rotterdam staan we weer in Burgum. Ik zei, maak het er niks uit om. Nee, geweldig. Ja. Nee, tot en met heel december. En er komen dan januari wat extra vaststellingen aan. Wegens succes. En er komen wat squalvaststellingen bij jullie ook. Die wil ik al zien. Dus het kan wees dat we ergens deze week, volgende week, zitten van januari tot op de data. Want er komt nog best wel een run op de kaarten. Dus dan, maar de bijwijzen. Plan genoeg bij de Eltje Mar, Giesleen verteld. Ja. En du wist in dit geval toevallig wel, was de wagen staken hier of net? Nou, echt gewoon werk bedoel je? Ja.
Nee. Nou, dat wist Nee, ik weet helemaal niks. Nee, en dat vind ik heerlijk. Oké. Ja, dat ik vroeger dacht, oh god, dat. Laat maar komen. Ja, ik ga nou die burn-out al gewoon, nou denk ik, lekker dat niets. Ik vind het heerlijk. Nee, ze is ook goed, hè? Had ik leren maken. Verschrikkelijk. Vond ik echt, iedereen die belde, dacht ik, oh, nou, daar belt Plantinga. Die ken ik net. Verschrikkelijk, hoe alles. Nee. En iedereen zei, het goed, wat goed dat je belt. Ja. En nu zit ik af en toe heel bewust in het luisteren. Nee. En dan ging ik op en denk, wat heerlijk. Ja, lekker. En dan ben je prachtig in de Geers. Maar een prachtig natuurgebied terecht. Ja, heerlijk. We houden meer van de Zuidas dan van de natuur. Maar goed, hindert niks. Maar nee, we houden er zeker. We houden er heel erg van. Maar nog hier een plaat, Clouseau, wil ik draaien. ja. Wil niet dat je weggaat. Ja. Gaat het om de tekst of het nummer? Of... Nee, Clouseau als band ben ik gewoon echt wel... Ik vroeger eigenlijk al fan van. Ze gingen nou een jubileum in Carré. Weer Twailien zei iets. Ik dat boek al je. West, ik weet niet welke vaststelling ik stier. Die Jon ik heb bijboekt. Ik zei mooi net. Nou goed. Dus ik niet dat hoor. En dit nummer vond ik omdat ik wil graag een versje van hun cover die toen op Radio 12 als kleinkunsttalent. Maar die muziek is net altijd definieerd als kleinkunst net. Dus ik zocht een nummer die ter ondervallen zoeken. En dat we dit. Ik ga hem zelf coveren. Heerlijk nummer. Gewoon mooi, simpel. Ik wil niet dat je weggaat. We jaren de trainen al. De pine, kleer. Lekker. Dank u wel. Alsjeblieft. Ik weet dat je soms twijfelt, dat het soms niet meer gaat. De wanhoop staat geschreven op je gelaat. Je wil wel, maar je kan niet, of toch niet helemaal. Net of je staat